Telesur heeft het boekjaar 2017 afgesloten met een winst van 52 miljoen SRD. Na aftrek van belastingen bedraagt de winst over 2017 34 miljoen SRD. In een persbericht deelt Telesur mee dat dit resultaat behaald is door een lichte inkomstenstijging, kostenbeheersing en verminderde wisselkoersrisico's. Aangezien de financiële rapportage moet voldoen aan richtlijnen van de wet op de jaarrekening, was het bedrijf genoodzaakt die in 2016 langlopende vorderingen in zijn boeken op te schonen. Hierdoor is 120 miljoen SRD aan oninbare debiteuren van 1996 tot en met 2003 middels een eenmalige afboeking vereffend. Dit als gevolg een verlies van 20 miljoen SRD in het jaar 2016. Telesur beijvert zich ervoor de jaarrekeningen van de boekjaren 2018 en 2019 in 2020 af te ronden om bij te zijn met de wettelijke verplichte financiële rapportage. De vooruitzichten op winstgevendheid zijn positief. Daartoe wordt het Telesur Nationaal Breedbandproject TNBP uitgevoerd. De vele mogelijkheden die ontstaan door deze investering kunnen meer opbrengsten genereren. Het TNBP stelt de digitale toekomst van Suriname veilig. Aldus het Surinaams telecombedrijf in een persbericht.